Welkom Ophiuchus. Het is de maand van juli. En deze maand de Engels en gidsen beschermt jullie Ophiuchus. So this is good. Ophiuchus, in your house, jullie Ophiuchus zit te beschermen de mensen dat je houdt de meest van. Je familieleden, alle je vrienden en kennis dat je houdt van, je zit ze te beschermen. Dus in your house, het is over beschermen en dat is zeer positief. Omdat het zoiets als je bent op vakantie of zo en je zit je familie te beschermen. A problematic situatie dat was daar met some sort of a contractual overeenkomst wordt nou opgelost. Jullie Ophiuchus gaat besloten om te gaan verhuizen. Je gaat de hele familie een nieuw huis. Je gaat op zoek naar een nieuw huis. New start komt voor jullie Ophiuchus. Als jullie Ophiuchus was sick and thuis, nou gaan je eind van de maand je gaat horen dat dingen zijn nou goed. Oké? Heel veel van jullie Ophiuchus gaat nou achterkomen de logens en deceptiveness van een Scorpion vrouw. Mensen gaan nou recognize wat een Scorpion vrouw heeft gedaan. Mensen gaan nou inzicht krijgen over wie een Scorpion vrouw is. En dat de Scorpion vrouw is de moeder van een stier. Oké? En dit komt best wel uit. Now, mensen nou recognize the logens and deceptiveness van een old professional person. This is a RAM that have data en informatie access. Mensen gaan recognize dat waterman mensen gaf een RAM heel veel data en informatie dat hij of zij moet nood hadden gekregen. Oké? Je wordt succesvol over een Leo. Een Leo wordt je grootste vijand. Mensen nou krijgen inzicht en recognize wat een Leo man heeft gedaan. Now, this success is a huge success, omdat this is een kennis of, this is een Leo dat zit je teken te werken voor een heel lange tijd. Je overkomt deze Leo en je gaat je familie beschermd van deze Leo. Heel veel van jullie dat hebben een stierkind. Je moet deze kind of je broer adviseren dat zijn vrouw is niet goed bezig. Dat daar is geen liefde dat zijn vrouw, een stiervrouw, heeft voor ze. Dus het is zoiets dat je gaat recognize dat je zoon, de vrouw dat hij heeft geen liefde voor hem. En je gaat het even aan hem vertellen. Oké? In the house of the dagelijkse is zoiets als jullie was sick and was thuis en je bent zoiets. Sommige van jullie is klaar met waar je woont en je wil een nieuwe start, je wil een nieuwe huis. Yes, je gaat dat nieuwe huis vinden of dat nieuwe werk. Heel veel data en informatie dat de Stenbock heeft opgeleverd, mensen recognize nou dat de Stenbock data en informatie en family informatie was verbruiken. Dus het is zoiets nou mensen beginnen vragen te stellen en nou je recognize dat de Stenbock sprak de waarheid. De Stenbock laten zien dat mensen zit logens en deceptiveness en hou informatie achter. En de waarheid is nou boven water gekomen. Verdriet voor jullie Ophiuchus dat begint some sort of a relatie met een tweeling. Omdat je recognize dat deze tweeling, some sort of a new relatie dat je hebt ontmoet, iemand, een tweeling. Mensen nou recognize dat deze tweeling is niet goed bezig en deze tweeling is niet goed voor jou. Moeilijkheid voor een stierkind, omdat mensen recognize dat een stierkind heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Je stond stevig in je schoenen tegen deze kind en je recognize dat de moeder, dat is een scorpion, omdat de stier heeft gelicht en bedriegen wie is de moeder. En mensen recognize dat de moeder is een scorpion. Dus mensen nou krijgen inzicht en recognize dat de stier had gelegen en bedriegen over wie zijn ouders zijn. Een watermanvrouw gaat jullie helpen om even uit some sort of oneerlijk chaos dat was creëerd. Een watermanvrouw gaat nou recognize en krijgt inzicht en recognize dat mensen had echt geen echt logens. Dus een groot succes en een waterman
vrouw gaat samen met jullie Ophiuchus een situatie onderzoeken om heel veel mensen te laten zien dat mensen dingen te doen dat was niet boven water. Mensen gaan nou recognize dat een waterman vrouw had informatie en data aan een ram gegeven en dat was niet van toepassing. Dus heel veel van jullie dat is op zoek naar een nieuwe huis. Je vindt dat nieuwe huis. Een nieuwe huis kan je krijgen. Jullie Ophiuchus en je familie is was gewoon een beetje op met waar je woont. Heel veel van jullie dat zoeken een nieuwe huis, een nieuwe woonruimte of een nieuwe kantoorruimte. Je krijgt een nieuwe kantoor. Dat is goed. Mensen nou recognize wat een oude Scorpion vrouw heeft gedaan. Verdriet voor oude Scorpion vrouw, omdat mensen krijgen in zich en recognize dat deze oude Scorpion vrouw was niet goed bezig. De leugens en deceptiveness van de oude Scorpion vrouw en haar stierkind. Mensen krijgen te weten dat de oude Scorpion vrouw en haar stierkind sprak de waarheid niet. Dus een grote win over een jong maag. Een jong maag was niet goed bezig. Een jong maag hebben corruptie, geld genomen. Een jong maag, mensen nou recognize wat deze jong maag heeft gedaan. Deze is een jong maag vanuit het buitenlanden en mensen recognize dat een jong maag moeder is een scorpion, oké? En zodra die is gepakt. Dus een jong maag is gepakt. Een stier en zijn kind. En mensen gaan nou recognize dat een stierkind, een kind, moeilijkheid dat een kind heeft. En ik ken jullie Ophiuchus, kinderen hadden heel veel moeilijkheid. En dit komt tot een eind, oké? Nou, schrijf je nummers op. 13 twee keer. 13, 85. Dan hebben wij 14 en 10. Oké, 37. Dus geel en een groen mintige kleur. Mooi. Ophiuchus, je bracht altijd anders van de rest van de tekening. Je moet weten hoe goed je bent. Je bent echt outstanding. Oké, dus 13, het is 4. Dus dit is dat de engel en de gids gaat een nieuw starten. Genezen van je karma, dus is wel goed. Dan we hebben 85, dat is nog een 13. Dus 2 keer 13, dat is 44. Oké, dus is 13. 13 is 44, maar 13 plays a significant role. 13 is the end van de, is transition. The doge is 13, is the doge. Transition come up voor jullie. Nou, transition come up. Sommige van jullie moeten, als je gaat verhuizen in een nieuw huis, maak de huis schoon. Oké, haal die andere mensen energie uit de huis, zodra je kan beginnen met een nieuw start. Dus soms mensen gewoon verhuizen in een huis, er niks verveerd of schoon gemaakt. Nee. Haal de mensen energie uit de huis. En dat is het. Heel veel mensen blijven niet langer wonen naar ergens, omdat je gaat in een huis. En jullie denken daar niet over. Maar mensen leven in een huis. Die hebben zijn eigen energie en zijn eigen beschermende dingen. En dus je moet eerst een huis schoonmaken door te verven, door sani te branden of whatever je wil branden. Maar maak de huis schoon voordat jullie daar gaan wonen. En als je dat doet, je gaat zien hoe het leven gaat veel beter. Is zoiets sommige van jullie wonen ergens nou waar er is te veel negative energy. En heel veel mensen, Nederlandse is niet van op de hoogte dat soms je verhuist naar een huis, je hebt het niet geverfd, je hebt het niet geschoonmaken. En de andere mensen energie blijft daar hangen. Dan kan je niet slapen en heel veel ondezelfde situatie is daar. Dus wees voorzichtig, oké? Dames en heren, thumbs up als dit helpt je. Je krijgt wat help van het. Namaste, tot volgende keer.